Dag teksten, maandag 16 januari 2023, Psalm 71, vers 23. Mijn lippen zullen jubelen wanneer ik u zal psalm zingen en mijn ziel die gij hebt verlost. Mijn lippen zullen jubelen wanneer ik u zal psalm zingen en mijn ziel die gij hebt verlost. Psalm 71, vers 23. Het leerwoord gehaald uit Kolossense 1, vers 12. Dankt gij met blijdschap de Vader, die u toebereid heeft voor het erfdeel der heiligen in het licht. Dankt gij met blijdschap de Vader, die u toebereid heeft voor het erfdeel der heiligen in het licht. Kolossense 1, vers 12. Hemelse Heiland, wij willen niet zingen vanmorgen. We zingen van onze Heiland, van uw liefde die zo wondergroot is. U die zichzelf aan het kruishout gegeven heeft voor ons en ons van de dood gered heeft, ons genade geschonken heeft, waar u ook bent, wie u ook bent. Zing van onze Verlosser. Zing van zijn genade, zo wonderschoon. Zing dat hij ons, u en mij, met zijn kostbaar, dierbaar bloed heeft vrijgekocht, ons genade heeft geschonken en onze schuld gedragen heeft. Daarom zijn wij vrij vandaag. Hemelse Vader, wij bidden en danken en loven en prijzen u verder deze dag, opdat wij niet wederom in gebondenheid geraken, opdat wij niet wederom in mentale slavernij raken, want u bent een God, zo wondergroot, zo wonderschoon, en wij kunnen niets anders doen, Heer, dan u alle lof, eer en prijs geven. Vader, er zijn velen die idolen hebben in de wereld. Wij hebben u als ons idool, maar het mooiste van het geval is, u kent ons en u bent bij ons en u koestert ons en u vindt ons waardevol. Vele van die idolen kennen ons niet, zullen ons nooit kennen. Maar u heeft ons gekend voor we in de moederschoot waren. Vader, we willen u danken. We willen u loven en prijzen. We willen u alle eer en glorie geven. Want we danken u met blijdschap, omdat u onze Vader bent. Omdat u ons heeft toebereid om erfgenamen van u te zijn. We staan in uw licht. We mogen elk moment tot u komen en u antwoordt ons. Help ons, Vader, om dat te horen. Open onze oren en onze ogen, niet alleen om u te horen, maar om uw heil te zien. U bent driemaal heilig en u wil dat wij heilig zijn. Dank u, Hemelse Vader. Wij geven u deze dag. Wij geven u deze week. Wij geven u dit jaar. Deze morgen die zo perfect is. Vandaar dat wij zo bij u kunnen komen, Vader. Help ons om ook zo een ieder aan te moedigen, aan te vuren. Ook al zijn ze bedroefd, ze zullen opstaan, dansen, jubelen, juichen. Ook de zieken, meer nog de jarigen. Vader God, wat een genade is het dat wij leven. We hebben leven in overvloed. Daarom brengen wij een ieder tot u, Vader, voor uw troon van genade. De senioren burgers, de jongeren, de ouders, iedereen, Vader, maar ook zij die weer beter geworden zijn, maar zij die wachten op het resultaat, of zij die wachten op een behandelplan, op wat dan ook, o Heer, dat zij mogen weten dat u hen aanraakt op dit moment. En u zegt, wees genezen, wees verlost, wees bevrijd in de naam van Jezus. Want u wast ons allemaal schoon met uw kostbaar, dierbaar bloed en beschermt ons en draagt ons in uw machtige handen. Gezegend zijn wij door u, o machtige Heer en Heiland, in de naam van Jezus. Amen, ja, amen.